North Carolina. That's where what they think is the whale has been spotted. Is that correct? No, they have here a blowing hole. Okay, so it is the real whale, okay. I will keep a sharp lookout for it, okay? Thank you, sir. Oké, dan maar... Ja, maar hij ons ziet hier, en de nek 40, als hij ons ziet, hij ligt hier net nou ja, 50 meter, 100 meter van de rand, dus eruit naar denken. Oké, nou weer binnen lekker, hè? Oké, bedankt hoor. Ja, ik heb ook film. Ik film hem nou natuurlijk. Ja, maar hoe die straks helemaal naar dek liggen. Ja,